Zo is het niet gewoon. Tot elks verbozen bleef de dikke buurvrouw, toen ze eenmaal sturm was, gewoon deurproden. Lange citoten uit alle polygoonjournaals, meest verslogen over koninklijke familie en de vreugdevolle maaidogen van 1945. Eerst werd het docht, het lijk is nog warm, als het verstiefd kramt mond heu wel stom. Maar zo is het niet gewoon. Ze begon te zingen. Kinderversjes die de meisjes al lang vergeten waren. Pareltjes van onschuld en hoop. Voorzichtig begon er een mee te zingen. En nog een. En weer een. Tot elk zong. Er werd een trekharmonica geregeld.